De feestjes zit voor grote verorings. De spanning in de wereld neemt ta en erop om de inzet van Vleen tegenek. Wat wordt de rol van de Vleenbasis Ljouwert in deze verorende wereld? Welke rol spelen de drones die hier op plak rijden? De MQ-9 Reaper en de F-35? Ken Ljouwert, Vleenend, de toekomstteam. De vliegbasis Leeuwarden die beschrijven we wel eens met wat gepaste noordelijke nuchterheid. Maar op dit moment mogen we daar eigenlijk best wel wat trotser over praten. De vliegbasis Leeuwarden heeft een leidende rol voor de Europese F-16-gebruikers om ons heen. Wij doen hier 1 keer per jaar een grote oefening, Frisian Flag, waar ongeveer zo'n 60 vliegtuigen op bezoek komen en 11 tot 12 verschillende landen. Uit Europa, maar ook de Amerikanen doen regelmatig mee. We runnen de Hogeschool voor Jachtvliegers, de wapeninstructieopleiding. En dat doen we voor de 5 F-16 gebruikende Europese landen, de EPAF-landen. De European Participating Air Forces. En dat gebeurt hier op Leeuwarden onder supervisie van de vliegbasis Leeuwarden. Dus we spelen daar best een belangrijke rol in. We zitten dicht bij de oefengebieden. En we hebben de kennis en de know-how hier op Leeuwarden om op een hoog niveau aan jachtvliegoperatie bij te dragen. Blijft mooi zo'n lijn F-16's. Ja, hè? Fantastisch. Dit is een van de weinige luchthavens in de wereld waar je met bijvoorbeeld 10 luchtmachten tegelijkertijd kunt oefenen. Het is een enorm belangrijk vliegveld. Je ziet het ook bij de oefeningen die daar gehouden worden, de internationale oefeningen zoals Frisian Flag. Dus het is een veld wat in het verleden absoluut zijn waarde heeft bewezen en dat naar mijn mening in de toekomst ook zal blijven doen. Waar Leeuwarden geografisch ook ligt in het luchtruim van Nederland. De oefengebieden zijn hier heel dichtbij. Dus als wij hier de lucht in gaan, het is echt binnen een paar minuten dat we gelijk kunnen beginnen aan de missie. Dus ja, op dat gebied betekent dat ook dat wij heel effectief de missies hier kunnen trainen. En op het gebied, luchtvaartgebied is het wel het Walhalla, zeg maar. Leeuwarden heeft natuurlijk niet alleen maar de eigen F-16's en de eigen squadrons die hier vandaan vliegen, maar krijgt ook vele internationale bezoekers. Er is eigenlijk geen dag door het hele jaar heen waar je niet verschillende talen gesproken hoort worden in de messies en op de squadrons. En die uitstraling, dat is juist waar het bij ons om gaat. Hè. Het samenwerken in coalitieverband op een hoog niveau en dan zeker op jachtvliegtuigen. Hier kun je eigenlijk, bijna alles doen wat je zou willen als jachtvliegtuigcommunity. In het kader om naar de toekomst toe je voor te bereiden op mogelijke conflict situaties naar de toekomst toe. Ontnota vinden de politici net uitzoeken van de nut en noodzaak van de Vleenbasis Ljouwert. Bestuurders uit Friesland belang om het lobbyen West om dat padskip trodderingen te litten in Den Haag. Zonder de vliegbasis Leeuwarden zijn ze veel duurder uit. Want dan moeten ze vanuit Volkel, om te oefenen over zee, moeten ze dus heen en weer vliegen naar de zee. Dat kost extra brandstof, heel veel. Het kost extra arbeidsuren om heen en weer te vliegen. En dan moeten de oefeningen korter duren, omdat het brandstof weer op is. Het werkt niet motiverend als je continu met dat zwaard van Damocles boven je hoofd moet werken. Van heb ik volgend jaar, bestaat onze mooie vliegbasis dan nog of niet? Wat doe ik volgend jaar? Werk ik hier nog of moet ik misschien elders werken? Ik was echt heel blij met het besluit F-35, maar ook met het besluit om onbemande vliegtuigen op Leeuwarden te gaan stationeren. Want dat betekent dat je voor de komende 40 jaar weer bestaansrecht hebt. En dat je een beslissende rol kan blijven spelen op het gebied van jachtvliegtuigen. Maar meer nog in het bijzonder met die onbemande vliegtuigen ook in gewoon het opereren met sensoren, sensorplatformen. En dat draagt weer bij in het ontwikkelen van het kenniscentrum wat we op Leeuwarden willen worden. Vliegbasis is een van onze grote werkgevers. Ongeveer 1000 werknemers, maar nog eens een keer meer dan het dubbele erbovenop aan indirecte werkgelegenheid. Dan zijn er momenten zoals de grote vliegshows, maar ook oefeningen met andere luchtmachten. Dan komen er ook weer heel veel mensen bij, die slapen in hotels, die doen van alles nog wat. Dus voor de werkgelegenheid superbelangrijk. En ook verschillende niveaus van werkgelegenheid. Er wordt geld verdiend door die mensen die op die vliegbasis werken. En dat wordt door die families ook weer uitgegeven. Dus dat betekent een economische factor. Daarnaast is het ook zo dat die gezinnen die hebben kinderen, die gaan naar school. Dus het is een belangrijke factor voor de regio. Dus dat is een ander facet natuurlijk aan die hele discussie. Niet de primaire reden om een vliegbasis open te houden. Dat moet vooral zijn omdat Defensie er behoefte aan heeft.
Maar zeker ook een factor waar je rekening moet houden. Ik zie meer interesse van Kamerleden om langs te komen op de vliegbasis Leeuwarden om hier eens een bezoek te brengen. Ik zie dat overigens niet alleen van Kamerleden, maar ik zie dat ook van iedereen uit de omgeving. Lokale bestuurders, mensen van bedrijven, ondernemers, die toch meer geïnteresseerd zijn geraakt. Het is ook misschien een beetje een momentum, dynamiek in deze tijden. En dat benutten wij natuurlijk om zoveel mogelijk kennis over te dragen. Zodat men ook begrijpt wat er hier gebeurt op vliegbasis Leeuwarden. En ik heb daar wel een goed gevoel over in de toekomst dat beeld echt aan het veranderen is. Er kan weer investeerd worden. De bouwplan liggen al klaar. De komende jaren ondergaat de vliegbasis een lietse metamorfose. Allereerst de verkeerstoren komt op een andere plek te staan. Die gaat in 2015, 2016 gaat die gebouwd worden daar in de buurt van de brandweerkazerne. Zodat je vanuit de toren het hele landingsterrein kan overzien. Hè? Wat zowel voor de F-35 maar ook voor de MQ-9 belangrijk is. Dan is het voorlopige plan om de F-35-operatie vanaf de noordkant te laten plaatsvinden. Aan de overkant zie je nog net het 322-squadron-gebouw. Dat moet wel worden aangepast, maar het is de bedoeling dat we daar vandaan met de F-35 gaan opereren en gaan werken. De zuidkant, waar nu 323-squadron zit, dat wordt MQ-9, Reaper-territorium. Daar gaan we met de Reapers vanaf opereren en die zullen dus meer aan de zuidkant van de baan taxiën. Dat is zeg maar de operationele gebouwen, maar we hebben natuurlijk ook nog ondersteunende gebouwen. We krijgen een integraal logistiek gebouw, wat meer richting die kant gebouwd zal gaan worden. En dat zal zowel F-35 als MQ-9 gaan ondersteunen. En als alles uiteindelijk afgerond is, dan zal er ook nog een nieuwe onderhoudshangar staan, waarbij ook die twee weer samen onderhouden kunnen worden. Midden in de woestijn van de Amerikaanse staat New Mexico luidt de vliegbasis Holloman. Het opleidingscentrum voor de piloten en aannemende operators van dit toestel. De MQ-9 Reaper. Een UAV is een onbemand aerial vehicle, daar staat de afkorting voor. Dat betekent dat het een onbemand vliegtuig is voor langdurige inzet, voor langdurige observatie. Wat kan zo'n ding? U zegt langdurige inzet, en wat kan? In dit geval, als we praten over dergelijke systemen als waar we hiervoor zijn op Holloman, zijn het systemen die tot 24 uur in de lucht kunnen hangen. En met meerdere sensoren langdurige observatie kunnen plegen ter ondersteuning van onze eigen eenheden. En waarom is dat belangrijk? Het is belangrijk omdat je in toenemende mate ziet dat bij de conflicten en andere problemen waar Defensie bij betrokken raakt of betrokken wordt, het nodig is om onderscheid te maken tussen vriend en vijand en tussen eenheden die in het voorterrein bezig zijn en lokale bevolking bijvoorbeeld. En de enige manier om dat te doen is dat je langdurig aanwezig moet zijn om dat onderscheid te kunnen maken. Verkenningssystemen, als we daarover spreken, dan heb je het vaak over satellieten, over onbemande systemen, ook jachtvliegtuigen. En elk van die drie systemen die heeft een unieke capaciteit. Een satelliet die kan weer veel hoger, die kan veel verder kijken, maar die kan bijvoorbeeld niet door wolken kijken als het over televisieopnames gaat. Een onbemand systeem kan niet zo hard en niet zo hoog als een jachtvliegtuig, maar kan wel weer lang op een bepaalde plek blijven. En een jachtvliegtuig kan ingezet worden in gebieden die bijvoorbeeld erg bedreigend zijn, waarop je geschoten kan worden. Dus elk van die systemen heeft zijn eigen unieke capaciteit. En deze Reaper, zoals die heet, die brengt een hele belangrijke capaciteit voor Defensie mee. So I'm a sensor operator instructor here at the 9th Attack Squadron at Holloman Air Force Base. So a sensor operator effectively his primary role is to be in charge of the camera on the aircraft and I'm responsible for making sure that the picture is optimized throughout the whole mission. How difficult is it to fly an MQ? So in combat operations, it's not very difficult at all. I currently have several hold modes that are on that keep the aircraft at a current altitude and current airspeed, and basically all I'm controlling is left to right movement. So as I'm looking up at the map here, basically I can see where my camera is looking in relation to the aircraft,
And all I need to do is turn accordingly to align myself with whatever target we are looking at. So the actual flying aspect is very easy. What becomes challenging is being able to take all the information that we have at our disposal and utilizing this asset to support guys on the ground. And that's where skills and expertise and training come into play. De piloten besturen drones die soms duizenden kilometers verder op een missie vliegen. Zonder gevaar voor eigen leven, maar familie of vrienden altijd in de buurt. De grondstations zullen uiteindelijk op Leeuwarden komen en daar ook blijven. De bedoeling is dat de vliegtuigen ook vanaf vliegbasis Leeuwarden gaan opereren. Maar het voordeel van dit systeem is wat wij remote split opereren noemen. Waarbij het dus mogelijk is om het fysiek vliegen vanuit de grondstation te scheiden van de locatie waar de vliegtuigen zich bevinden. Dat komt door een satellietverbinding die we daarvoor gebruiken. En dat betekent dat je de vliegtuigen wereldwijd kunt inzetten. Terwijl de grondstations, de besturing dus op vliegbasis Leeuwarden plaatsvindt. When you go to work, it's no different than you being in Afghanistan or being in a country getting ready to take off in the airplane. We get the same kind of mission intel. We get the same kind of briefings that you would in an actual airplane. And when you sit in the seat and you're in, even though the airplane's in Afghanistan, you're not, you are still immersed in that mission. And you feel as though I'm in that airplane and you act accordingly. And it's not until you get out and you actually leave the base that you realize, okay, I am home, I'm in the States, and now I can not think about that, now I can think about what I need to at home. Training helps a great deal, and that's why here at Holloman we train the sensor operators and pilots to the best standard possible so that they can deal with all the combat situations and act accordingly and within the laws of armed conflict. Er zijn voorbeelden waarbij het op afstand opereren van dit soort systemen tot extra stress, druk zou leiden. Maar er zijn ook voorbeelden van onderzoek waarbij dat juist weer minder is. Dus het is heel lastig om daar goed op te anticiperen. Het enige wat we daar nu in ieder geval aan doen is te zorgen dat we daar voor goede begeleiding bij de mensen zorgen op het moment dat we met het systeem gaan opereren. There are a lot of ethical discussions about the use of UAVs. You're one of the operators. How do you look at those discussions? Well, I can't really comment on those discussions. All I can really say is that having flown a manned aircraft in operations many times, the decisions that we make and the hardness of those decisions are identical to a manned platform. So the fact that we are physically dislocated from the area, it has no bearing absolutely on how we operate. It's almost like a computer game. I wouldn't say a computer game. In the control aspect, it's just very similar to autopilots for a real airplane. The difference is everything is real time and you're working with real people on the ground. Computer games are basically just big simulators that interject a lot of stuff that you're reacting to and are usually a scripted environment. We don't have that here. I mean, everything is dynamic. It happens real time. For example, we're following this vehicle right now. This vehicle could turn any direction, anytime. They could stop. People could get out. We're not going to know what's going to happen with this vehicle. And for us to train, to be able to teach guys what we need to do to put the airplane in a position where we can maintain visual of this vehicle, and also train the sensor operator to be able to use the camera to zoom in. And he's actually moving the camera, following along with this vehicle as I'm moving the airplane. And that's what we teach, which is basically not even close to what a video game would be. Ja, ik vind dat persoonlijk het wat onderschatten van de professionaliteit van de militair, om het maar zo te zeggen, die een hele gedegen opleiding krijgt. Met een zeer professioneel en innovatief en technologisch hoogstaand platform op pad gaat. En bovendien in zijn grondstation zeer veel situational awareness, zoals wij dat hebben, zoals wij dat noemen, heeft in de cockpit. Dus hij zit echt, hoewel op afstand, echt midden in de verbindingen, midden in alle ontwikkelingen die op dat moment op de grond of boven het water of in de lucht plaatsvinden. Dus ze horen de mensen op de grond spreken? Ja, nou letterlijk. En misschien nog wel beter dan dat ze dat zouden doen als ze daadwerkelijk in zo'n vliegtuig erboven zouden vliegen, zeg maar. Waarbij je ook nog te maken hebt met natuurlijk heel veel druk van het vliegen zelf, verbindingen, geluid van het vliegtuig. Ja, dat soort dingen heb je natuurlijk in het grondstation allemaal niet. What we bring to the mission on the ground is invaluable to the troops, and
from what I gather, they really appreciate when a Reaper is overhead and helping them out. You're the eyes. Absolutely, we're the eyes of the guardian angels above them, looking out for them. At least 17 people have been killed in a US drone strike in north Waziristan. That's in the tribal areas of Pakistan. The dead were suspected militants from the Haqqani network, which is fighting foreign troops inside Afghanistan. De Amerikanen die liquideren er wel eens iemand mee, maar dat is niet wat jullie van plan zijn. Nee, wij schaffen ze echt aan. We willen ze echt aanschaffen voor die langdurige observatietaak. Hoeveel? Het voornemen is nu om 4 vliegtuigen aan te kopen van het type MQ-9 Reaper. Daar lopen momenteel de onderhandelingen met de Amerikanen over. De piloten hoeven haar geen zorgen te maken over veiligers. Maar hoe zit het met de omwenen van de vleerbasis Ljouwert? In Amerika ben er een aantal delstwat en boven Afghanistan hadden de Amerikanen in uit de lucht zitten maken. Hoe veilig is het systeem? Ja, het systeem komt is ooit keer als een technologische ontwikkeling heel snel ingevoerd bij de Amerikaanse strijdkrachten. Als je met een nieuw systeem opereert, wat bovendien, zoals we net vastgesteld hebben, toch op een hele andere manier opereert en op een hele andere manier in elkaar steekt, dan loop je tegen kinderziektes aan. En de initiële ongevallenrate was vrij hoog, of hoger dan je misschien zou verwachten. Maar inmiddels is het systeem volwassen geworden. Er zijn inmiddels meer dan 2 miljoen vlieguren met dit systeem gemaakt. Er vliegen wereldwijd 65 Combat Air Patrols, dus wereldwijd vliegen 65 van deze vliegtuigen permanent 24/7 hun rondjes. Dat betekent dat ze ontzettend veel vlieguren maken. Ik denk ook dat je daarom ook echt in perspectief moet zien. Ze maken heel veel vlieguren en daardoor lijkt het soms alsof ze vaker ongevallen overkomt, om het maar zo te zeggen. Maar als je dat afzet tegen de vlieguren is dat feitelijk helemaal niet het geval. Hoe zit het met de privacy? De MQ-9 Reaper zal ingezet worden net als elk ander sensorplatform van de Nederlandse krijgsmacht. Net als de Apache en net als met de F-16. Daar zullen dus dezelfde regels voor gelden. Nog los van het feit dat de mensen die gaan opereren met de Reaper helemaal niet geïnteresseerd zijn in wat er bij de mensen in hun achtertuin gebeurt. We zullen gebruik maken van de militaire oefengebieden die er zijn. En daar zal het systeem gebruikt worden. Niemand mag dus, om zo te zeggen, even bij zijn buren in de tuin kijken of ze het gras gemaaid hebben? Nee. Het mag niet, dat is 1. En 2, het zal gaan over de ondersteuning van onze eigen eenheden en het opdoen van die militaire ervaring. Informatie, het vergaren van informatie en het analyseren van informatie, dat wordt echt, naar de toekomst toe wordt dat steeds belangrijker. Want op basis van die informatie ga je je plan van aanpak aanpassen. Een onbemand vliegtuig is daarin een cruciale factor, omdat hij 24 uur per dag een bepaalde omgeving kan observeren. En dat wil je niet met een bemand jachtvliegtuig doen. Een bemand jachtvliegtuig wil je inzetten voor taken als verdediging van het eigen grondgebied, het aanvallen van een doel achter vijandelijke linies, het verdedigen van een eigen eenheid op de grond. En dat kun je niet met een onbemand vliegtuig. De basis Eglin in Florida is het opleidingsplak voor de nieuwe generatie piloten. De eerste 2 Nederlanders zijn klaar met de opleiding. Zij maken de komende tijd de trainingsprogramma's. Het toestel vliegt makkelijk. Basis, en dus een aantal zaken zijn geautomatiseerd. Verder dan in de F-16 zijn geautomatiseerd. Het vliegen van het toestel is eenvoudiger geworden. Daarvoor is voor ons als vliegers is er meer tijd over om ons te kunnen focussen op de missie en het verwerken van informatie die ons wordt gepresenteerd voor een goede uitvoering van die missie. We staan natuurlijk aan het begin van het F-35-programma. Dus dit is ook de allereerste trainingsbasis voor Amerika. Ja, Nederland heeft die keuze gemaakt om in een vroeg stadium daar aan mee te doen. Zeker niet te vroeg, want in trainingsopzicht lopen we zelfs een klein beetje achter op de Amerikaanse en de Britse collega's. Maar dat zijn we nu eigenlijk sinds september vorig jaar in een rap tempo aan het inhalen om te zorgen dat we voor de testfase die begin volgend jaar gaat plaatsvinden op tijd klaar zijn. En ja,
het beginnen van een nieuw wapensysteem. Er is voor gekozen om dat hier in Amerika te doen, om hele goede redenen. En dus zitten wij ook hier met z'n allen. Amerika is natuurlijk de afgelopen 20 jaar ook onze grootste coalitiepartner gebleken. Hè? Overal waar we heen zijn gegaan, voormalig Joegoslavië, Kosovo, Afghanistan, Libië. Het is altijd in samenwerking met. Dus vanuit dat perspectief is het helemaal niet zo gek dat naar de toekomst toe die banden op jachtvlieggebied ook nog verder worden aangetrokken met Amerika. Omdat dat ook het enige land is waarbinnen we nog kunnen oefenen volledig zonder restricties voor de F-35. En er gaan in de toekomst zelfs scenario's zijn die je niet meer live wil oefenen in een oefengebied, waarbij je veel gebruik gaat maken van simulatie. Die simulator gaat een hele belangrijke rol krijgen hier niet alleen voor basisopleiding, maar ook voor tactische training. Dus het oefenen in formaties van 4 of meerdere vliegtuigen. Het zal nooit helemaal het daadwerkelijke vliegen kunnen gaan vervangen. Want het blijft natuurlijk toch de uitdaging om een toestel te besturen en al die andere taken daarnaast te doen. En op het moment dat je op de grond zit in een simulator is dat gewoon minder echt. Maar wij zien, net zoals ik net aangaf, we zien naar de toekomst toe ook, zijn er ook scenario's die je zelfs niet live wil oefenen, omdat je dan te veel informatie zou weggeven. Dus die zou je dan echt in een besloten omgeving, een simulatoromgeving moeten trainen. We zien eigenlijk straks op Leeuwarden eenzelfde soort of een vergelijkbare situatie als we hier zien. Dat wij deels een aantal vluchten in de simulator vliegen, door de vluchtnabootser vliegen. En een ander deel daadwerkelijk in het toestel zelf. Omdat we natuurlijk wel een gezonde mix moeten vinden tussen training die we in de lucht uitvoeren en training die we op de grond in een virtuele omgeving uitvoeren. Dat er minder vliegbewegingen gaan zijn, daar wil ik nog niet op voorhand op insteken. Want we weten wel dat met die F-35 kunnen we langer vliegen. Dus je zou meer rendement uit de sorties moeten kunnen halen. Dus dat zou wel gevolgen kunnen hebben voor het aantal starts en landingen wat je hier maakt. Maar tegelijkertijd weten we nu nog niet heel zeker hoe die verhouding simulatie en daadwerkelijk vliegen gaat zijn. Want dat gaan we in de komende jaren echt uitvinden wanneer we operationele testfase gaan doen. Loedshinder van de F-35 bloot een van de grote zorgen van omwenners van de vleerbasis. Nevens de luchtmacht zullen het afvallen en blijven ze binnen de bestaande grenzen. Nou, er is natuurlijk een strakke afspraak gemaakt al een paar jaar geleden. Dit is de geluidsruimte die je hebt en daar gaan ze niet overheen, ook niet met de nieuwe vliegtuigen. Dus dat is al afgesproken, dat is vastgelegd in de wet. Er komen zelfs meetpunten, zodat de geluidshinder goed in de gaten kan worden gehouden. En ik heb altijd gemerkt in Friesland en Leeuwarden, als je maar weet wanneer de geluidshinder is. Het is in principe altijd overdag, het is niet in de weekenden, het is bij uitzondering en bij sommige oefeningen natuurlijk ook 's avonds, maar dan weet je het van tevoren. Dus ja, dan is het geven en nemen en die werkgelegenheid is de moeite waard, maar de geluidsnormen zullen niet overschreden worden. De vleerbasis Ljouwert is nu een van de wichtigste kenniscentra voor F-16 jachtvliegers op afroad. Dat was ook worden voor de F-35. Wij hebben eigenlijk als enige CETL, F-35A model gebruiker, deelgenomen aan de operationele testfase samen met de Amerikanen en de Britten. Dat geeft ons heel veel kennis. Dat geeft ons de juiste kennis om op een goede manier die transitie te doen en die overgang naar het F-35-toestel. En ik denk ook dat dat een hele belangrijke basis vormt voor samenwerking binnen Europa. Om dat ook voor te zetten middels een wapeninstructieopleiding of andere trainingen die bijvoorbeeld nu, waar Nederland het voortouw in neemt als het gaat om bijvoorbeeld een freezing flag. Dat zijn belangrijke zaken die een impuls geven aan de kwaliteit van ons personeel. Niet alleen vliegers, maar ook technisch personeel. En ik denk ook dat we nu met de planning die voor ons ligt, dat we daar ook een goede, dat we onszelf ook goed gepositioneerd hebben. Als je nu ziet wat we doen voor de internationale F-16 community, daar krijgen we al de hoogst opgeleide F-16 vliegers die hier naartoe komen om die wapeninstructieopleiding te gaan doen.
En ik denk dat het ook prima aansluit bij het idee van Leeuwarden Stad, om hogescholen aan te trekken en dat beleid uit te stralen. En daar denk ik dat we naar de toekomst toe, zeker met de komst van de F-35 en de MQ-9, moderne platformen, veel data, moderne technologie, dat we daar nog meer mensen gaan aantrekken die hier hun dagelijks brood kunnen verdienen. Ik denk dat het heel goed is dat Defensie zoveel mogelijk ook inspeelt in behoeften op het gebied van kennis van hogescholen of het uitwisselen van kennis. Waarom niet? Dat is alleen maar goed. Het is ook goed dat jonge mensen kennis maken met Defensie op die manier. Dus ik ben er erg voor om, als er mogelijkheden zijn, om die relaties, die contacten met hogescholen, met ROC's aan te gaan en zelfs uit te diepen. Absoluut. Ik zie die banden met de hogescholen en de omgeving, die zie ik niet verslappen, die zie ik eerder aangetrokken worden. Omdat we ook naar de toekomst toe allemaal baat bij hebben om goed opgeleid personeel hier te werk te stellen. In alle lagen, alle opleidingsniveaus hebben we mensen nodig. Want het is niet alleen maar het jachtvliegtuig wat hier vliegt. Maar we hebben ook mensen voor de brandweer nodig. We hebben mensen voor de luchtverkeersleiding nodig. Vliegers, onderhouders, sleutelaars. Echt door alle geledingen heen, alle opleidingsniveaus hebben ze nodig. We hebben straks een aantal F-35's. Ook qua geluidsspreiding heb je meerdere bases nodig. Kan je het niet alleen maar van één veld doen. Dat gezegd zijnde, plus die enorme voordelen die Leeuwarden brengt. Qua ligging ten opzichte van de trainingsgebieden, ten aanzien van de schietgebieden. Zou het denk ik heel onverstandig zijn om zo'n veld als Leeuwarden te sluiten. Er is dus een toekomst. Voor zover ik het kan inschatten op dit moment is er zeker een hele mooie toekomst voor de vliegbasis Leeuwarden. In 2018 verwacht ik dat we de MQ-9 hier operationeel hebben. Ik denk of dat het toestel hier vliegt of dat het moederstation hier staat. Nou, daar durf ik wel, daar weet ik bijna zeker dat het moederstation hier staat. Of het toestel hier ook vliegt. Dat zou zomaar kunnen zijn dat die direct ingezet wordt elders in de wereld, maar dat we dat hier vandaan besturen. 2018 gaan de eerste echt grote aantallen medewerkers naar Amerika voor de opleidingen F-35. En dan hoop ik dat we eind 2019, 2020 de eerste F-35's hier op Leeuwarden kunnen verwelkomen. En dan gaan ze vliegen? En dan gaan ze vliegen. De basis gaat zeker een toekomst hebben, ja. En daarom is het juist, denk ik, ook heel mooi dat in de omgeving Friesland de luchtmacht voort blijft bestaan. En zij het niet met de F-16. En die zal gewoon in de loop van de tijd uitgefaseerd gaan worden en vervangen worden door dit toestel. Leeuwarden is nu natuurlijk nog erg actief om te zorgen dat wij die komende jaren, want het duurt natuurlijk nog wel een aantal jaren met F-16 als hoofdwapensysteem van de luchtmacht te opereren. Daar levert Leeuwarden een hele belangrijke bijdrage aan, toch ook als onder andere als kenniscentrum, nog steeds. Dan de overgang naar de F-35 zal op een goede manier gestalte moeten vinden. Daar zal Leeuwarden een goede bijdrage aan kunnen leveren. En dan ook erg divers, omdat we dan ook samen met een ander nieuw wapensysteem, de MQ-9, gaan opereren voor het vergaren van heel veel informatie. Genoeg uitdagingen voor de vliegbasis Leeuwarden. En ik denk een mooie toekomst voor de vliegbasis Leeuwarden.